Goedendag iedereen en welkom terug. Vandaag speel ik de Savannah-map. En de Savannah-map is, de eilandjes staan niet meer zo kort op elkaar. Ze zijn juist wel kort op elkaar. Ze staan niet meer ver van elkaar. Dat wil ik zeggen. Het is een nieuwe map, het is een revamp trouwens mensen. En zou ik daar een laddertje ook de boom op? Nee, dat zou ik niet. Langs de boom op geen trap, direct gezien. Oh, het is de map van de kutspullen. Zover zijn we al. Ja, wat een dude, joh. Hop, te vlot. Wat zit in mijn kist? Ah, oh, wel leuke spullen. Maar nog geen broek. Ik moet een broek hebben. Ik word gek als ik geen broek heb. Wat had hij trouwens enchanted? Oh, ook een iron sword. Leuk. Hilarisch. Hey, kijk, je kunt langs de bomen gaan als je wil. Freaking guerrilla tactieken. Nee, de broek hadden we al. Ja, die kerel die valt precies zo'n beetje. Waarom zit hij dat te durpen zo? Omdat hij dat wil. Ja. Had ik ook gedacht. Waar is die dan? Hij is ontploft als een piñata. Waarom? Het gebeurt altijd bij de beste hoor. Oké, we gaan verder. Ik heb boven tot op die boom. Fucking hell. Dude. Daar zijn mijn blokken al op. Zie je net ook niet echt die parcours skills heb. Kijk. Er is gewoon nog een kist hier. Ja jongen, waar sta je dan? In de lava gevallen? Hij is in de lava gevallen. Daar wil de mens al blij van. Nou ja, dan gaan we even kijken zo. Ik heb geen pickaxe fatsoenlijk, nee. Nog lava, meer lava. Hey, we zijn met twee over, daarom dat ik zo lang hier kan doordoen.
Ah, dat was jammer, hè? Dude, val eraf! Dude! No GG. Come on. Nou ja, ik zou zeggen, blijf kijken voor ronde 2. Zo mensen, we zijn weer terug voor ronde 2 op de beachmap natuurlijk. Hoe mooi is dat? En vertrouw het voor hier niks, joh, want ze kunnen rechtstreeks naar je toe komen. Hun twee zijn druk bezig met elkaar. Wat dat ook mag betekenen. Doet het meen je niet. Ik dacht even dat hij ging schieten of zo. En jij daar. Dat. Wat gebeurt er als we naar het midden lopen? Halen we dat? Ik weet het niet. Dat kan je halen, want daar zijn ze al aan het lopen. De blokjes vallen gewoon er vanaf. Oké. Het is niet voor niks dat je hier in die boom kan klimmen. Er zat eerst ook altijd een kist in. Wat zit daar nu in? Kijken, kom aan. Doe het. Nog een blok, zeker. Daar ook nog, daarna ook nog. Sure, why not? Freaking Sherlock Holmes. No shit, man. Kom aan, hop. Ik zweer het, als hij terug had geklitcht, hè. Dan werd ik helemaal lijp, hoor. Hoppa, full diamond. En die hadden we ook nog nodig. Water, altijd handig. Hey! Kan je nog raken hoor. Hot ze vlot. Cool. En ik weet niet wat hij zegt, maar hij zegt Jensen komen polas. Sela chupas tu atuta madre. Chupa tu giri. En wat doe ik maar zeker betekenen. En ik zeg gewoon wat hun altijd zeggen. Ja, ja. Wow, volgens mij viel ik er bijna af. Well, go home. Your drink. Pa! Dos cervezas, por favor. Oké, hop. Hey, jij daar. Waarom sta je nog in die iron pants van je? Vind ik uiterst merkwaardig. Uiterst zeer vreemd. Natuurlijk bedoel ik daarmee, zeer vreemd. Ontzettend vreemd. Kijken of we dat kunnen. Ja, we kunnen dat ook. En hier viel die. Hij viel gewoon tot zijn dude. Misschien moet hij dat zeggen. Jensen, mijn spullen liggen daar. Pak ze. Dan kun je winnen. En ik het genegeerd. Wie weet. Hier liggen ook nog spullen trouwens. Noise. Hé, hey, als ik niet die dingen had, hè. Ja, nu loop je zeker weg, hè. Drie keer met een powerboog in je bakken, hè.
Kom dan. Mijn pijlen niet lichte beesten nu. One hour later. Kom dan. Ik weet dat je wilt komen. Ik weet dat je wilt komen. Hot, zo vlot, GG. Nou, dit is dus het midden, mensen. Echt mooi. Heel mooi. Is echt gevallen ertussenin, hoor, denk ik. Trouwens, heel apart. Nou, mensen, na deze leuke conversatie hier, dikzak, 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 dikzak. Mensen, ja, ik weet niet hoe het komt, maar ja, goed. Aparte mensen soms. En dan worden ze ja, helemaal lijp van. En gevoel krijgen ze. Maar goed, ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Geef een duimpje omhoog en dan zie ik jullie later. Doeg!